Steeds meer organisaties en evenementen kampen tegenwoordig met een tekort aan vrijwilligers. Soms zelfs zo erg dat een evenement geheel moet worden afgelast. Gelukkig zijn er ook positieve geluiden uit de wereld van de vrijwilligerswerk. Zo worden er vandaag 2 vrijwilligers van de Zonnebloem in het zonnetje gezet, die dit werk al heel wat jaren doen. Op de vrijwilligersdag van de Zonnebloem, afdeling Winsen, stonden vandaag 2 vrijwilligers speciaal in het zonnetje. Mevrouw Peters was 10 jaar lid en mevrouw Hermens zelfs 40 jaar lid. Voor beide dames een geheel onverwachte verrassing. Totaal niet. Ik wist er helemaal niks van. Maar waarschijnlijk ook doordat ik die onderbreking heb gehad, heb ik nooit al die jaren bij elkaar geteld. Speciaal voor de 40-jarige jubilaris kwam de net benoemde wethouder Kees Telder van Beuningen een oorkonde en gouden speld uit te reiken. Ook voor hem speciaal, omdat zijn vorige baan een bestuursfunctie was bij de Zonnebloem. Ja, het leuke is, ik heb eigenlijk een hele lange achtergrond in de gezondheidszorg. En het is natuurlijk geweldig als mensen zich vrijwillig inzetten voor andere mensen die dat nodig hebben. En bij de Zonnebloem is dat dan voor mensen met een fysieke beperking. Maar er zijn natuurlijk heel veel andere verenigingen die dat ook voor andere mensen doen. En dat is gewoon, als je ook ziet, ik heb natuurlijk als adviseur vooral de besturen begeleid. Maar als je dan ook ziet hoe de vrijwilligers, wat een rol de mensen hebben als ze weer een middag hebben met de Zonnebloem. Dat is echt geweldig. De vrijwilligers van de Zonnebloem organiseren activiteiten voor mensen met een fysieke beperking. Vroeger waren die activiteiten beperkter dan nu. Misschien wat eenvoudiger activiteiten. We hadden een kerstviering, een paasviering. Nou ja, dus die activiteiten waren meer. Maar nou ook omdat we natuurlijk wat meer beter vervoer en meer vervoer hebben, kunnen we gewoon meer uitstapjes maken. Iedere vrijwilliger onderhoudt zijn eigen contacten en bezoekt zijn cliënten. Ook hierin is de organisatie geëmancipeerd geworden. In vergelijking met vroeger worden nu ook gemakkelijker mannen bezocht. Ja, we hebben dus, ieder heeft dus een aantal cliënten. En daar hou je contact mee, daar breng je de uitnodigingen naartoe. En meestal als je de uitnodiging brengt, ga je er ook even naartoe. Of je gaat een keertje koffie drinken tussendoor. Zo van, dan bel je op, vind je het gezellig als ze komen. En meestal vindt ze het gezellig. Ik heb nog nooit gehoord dat ze het niet gezellig gevonden hebben. Dus dat, maar ik denk ook dat de emancipatie daarbij meegewerkt heeft. Wat ze dus ook niet meer zo vreemd vinden. Als wij bij mannen op bezoek komen, daar zijn ze ook wat makkelijker in. En ik denk dat wij er ook wat makkelijker in zijn geworden. Vrijwilliger zijn geeft een bijzonder band voor zowel de cliënt als de vrijwilliger. Want het is niet alleen op dat moment als je op bezoek, maar ook wanneer je dan dus bij een vergadering daar komt. Ook die verbinding met de andere vrijwilligers. En dan ook de verbinding met wat je hier meemaakt. Je gaat niet alleen bij je eigen cliënten, maar je kent iedereen. En ja, dat is voor mij altijd dat hele kleine stukje waarvan je 's avonds in je bed denkt van, was een hele fijne dag.